daar kwam we een beetje gegalopeerd met die bewoner. Die was spellig en de rest was Gretel had hem ook in 1030 en die bossen daar kwam ook de eerste keer bij. Gretel sprong ook gisteren. Dat heb ik hem ook meer naar boven doen. Ja, ook en dat. Ik wou dat bewust de winter mee. Dit geval maar rijden. Dat die cricket stond en dat was nat werk. De prijzen vorig jaar deze tijd dat hij niet meer groot was, 1,20 meter. Hier stond dat toen een 1,45 proef, de finale van de juniors. Dat waren proeven toen, van dat beestje. Kijk hoe ik, mijn racing zeg, ik kan de winter niet te veel laten doen, zo maar een beetje naboten en wat opbouwen. En dan dus voor dit jaar wees wat op niveau en dan kan ze volgend jaar in de winter die proeven van. Deze winter wou ik dan nog niet. Ja, foto? Ja, dan hebben we één junior concours samen, dat zeker met een doen, samen met Ruben. Anders moet ik straks niet naar Redwars gaan van die juniors en dat doe ik ook niet. Dat is een lekker. En dan ook 1 miljard, al die andere.